Hey beautiful ladies, deze video maakt deel uit van een 10-delige videoserie The 12 Recipes of Christmas, waarvan het grootste gedeelte clean is. Mocht je nog niet geabonneerd zijn, doe dat dan nu, want morgen komt er weer een nieuwe video online en dan mis je die niet. Voor de quinoa, bietjes, feta salade heb je nodig. Uiteraard quinoa, feta, goh, verrassend, bietjes, komkommer, appelazijn, olijfolie, 2 eetlepels dille, een halve ui en een knoflookteentje. Was de quinoa en kook deze volgens gebruiksaanwijzing. Ik doe dit altijd in een rijstkoker, omdat ik dat makkelijk vind. En dit is mijn oude, vertrouwde, afgerachte rijstkoker. Dus kijk er niet vanaf dat hij helemaal stuk is. Ik heb hem zeker al 10 jaar. Maar het is een dierbaar aandenken, want ik heb hem van mijn beste vriendin gekregen toen ik voor het eerst op mezelf ging wonen. Voor de rest van de quinoa, bietjes, feta salade, snijd de komkommer, de ui en de bietjes in stukjes. Ik heb natuurlijk al voorgekookte bietjes genomen. Hashtag forever lazy. En dit gaat allemaal in een grote kom. En dan ga ik de dressing maken. Hiervoor stamp ik een knoflookteentje. Je kan natuurlijk ook een knoflookpers gebruiken of hem in hele fijne stukjes snijden. Ik vind stampen zelf de meest fijne optie. Dan doe ik de knoflook, de olijfolie en de appelazijn bij elkaar. En deze breng ik op smaak met zout en peper. Even goed proeven tussendoor. Smaak is best wel persoonlijk. Hij mag nog wat zuurder. Nog een beetje zout erbij. Dat is de dressing. En dan het laatste gedeelte. We gaan de salade helemaal bij elkaar brengen. De quinoa gaat erbij. En dat doe ik even goed door elkaar. De quinoa is prachtig roze van de biet. En dan gaan we nu afmaken met de feta en de dille. Als laatste doe ik de dressing eroverheen. En dan kan je hem op tafel mooi allemaal door elkaar roeren. Dankjewel voor het kijken. Vind je deze video leuk? Steek dan een duimpje omhoog. En ik zie je morgen weer. Ik hoop dus dat jullie het leuk vinden. Want dit is mijn vroege kerstcadeau aan jou. En dan zien we elkaar weer.